Hallo, welkom bij les 9 van de Dutch Survival Kit. In deze les leer je eten en drinken bestellen in een café of restaurant. In een café kan je over het algemeen alleen iets drinken, met of zonder alcohol. Veel cafés hebben wel kleine hapjes, zoals een tosti of borrelhapjes. Dat zijn bijvoorbeeld bitterballen, blokjes kaas en plakjes worst. Een bittergarnituur is een mix van verschillende gefrituurde snacks. Een informeel woord voor café is kroeg. En een bruine kroeg is een ouderwets café. Meestal niet zo groot en met donkerbruine tafels en stoelen. In een café kan je vaak aan de bar bestellen. Of er is een medewerker die aan tafels of op het terras bedient. Iets bestellen in een café doe je bijvoorbeeld met de zin: een koffie en een muntthee graag. Of 3 bier. Let op, het drankje zeg je altijd in singularis. In een eetcafé kan je een paar eenvoudige gerechten bestellen, zoals biefstuk met friet, een hamburger of een portie saté. Vaak is er ook een daghap. Eetcafés zijn meestal niet zo duur, maar de kwaliteit is ook niet geweldig. Restaurants zijn er in alle soorten en maten. Reserveren kan meestal via de website of per telefoon. Bij het reserveren, of als je binnenkomt, vraagt de medewerker vaak: met hoeveel personen bent u? Je kan op 2 manieren antwoorden: met 2 personen of met z'n tweeën, drieën, vieren. Aan tafel word je bediend door een ober of serveerster. Je spreekt diegene aan met meneer of mevrouw of je zwaait met je hand. Sorry of pardon op het moment dat de ober of serveerster langs je tafel loopt, werkt meestal ook goed. Hou ook rekening met de Nederlandse stijl van bedienen. Je wordt voor een groot deel van de avond met rust gelaten en moet zelf contact maken als je iets wilt. Regelmatig langs een tafel komen vinden Nederlanders meestal juist vervelend. Je moet ook zelf om de rekening vragen. Mag ik betalen? Of mag ik de rekening? Pinnen kan bijna altijd, maar met een creditcard betalen is in Nederland niet zo gebruikelijk. Ben je met een groep en betaalt iedereen zijn eigen eten en drinken? Dan vraag je: mogen we de rekening splitsen? Niet alle restaurants vinden dat goed trouwens. Daarom hebben we de app Tikkie, waarmee je makkelijk geld terug kunt vragen aan iemand. En hoe zit het met fooi? Als je alleen iets drinkt in een café, geven de meeste Nederlanders geen fooi of ze ronden de rekening naar boven af. In een eetcafé of restaurant is 5 tot 10% fooi gebruikelijk, maar niet verplicht. Als de bediening goed was, geven mensen vaak wat meer fooi dan bij slechte bediening. Dit was les 9. Je kan nu oefeningen maken op de website of naar de video van les 10 kijken. Doei!